Ik ben hier vandaag de gast bij de familie Kamstra, maar voor onze dank weer voor het beschikbaar stellen van het land. Ook dank aan het loonbedrijf en anderen die hier het spul beschikbaar stellen voor de baanverzorging. Aantal ronden vandaag, 5. Als het nodig is dan kort me in, maar ik verwacht er eigenlijk niet. De klasses die finale rijden vandaag. De regio, junioren, opstap en de standaard. Overal zitten 10 in de finale, ook 10 bekers voor de finalisten. Jacques Koestra van de opstapklasse aan de leiding. Volgende de nummer 8, dan 89. En dat is De Vries. De nummer 5 van Deslie Bijker. De 89 van de tweede positie. En de 130, Walter Zandberg. De nummer 67, Jacques Koestra. Auto op de zij. Rood! Rood! Een rode vlag. Ja, en de deelnemers van de standaardklasse die staan inmiddels klaar en ze komen eraan. 2 series hebben we daarvan. Hier de 666 alles al aan. Perse Paulusma als laatste. En hier komen de eerste aan, de 820. Nieuwe Kamper. 325. Roy Maasje. Dat is niet te geloven die Roy. Roy op die tweede positie. Hij zei al, dat is hier vandaag. Vanmorgen heb ik nog even met hem gesproken. Roy Maasje uit Emmen. En dan krijgen we rood. En dat is jammer voor Roy, die lastig goed op die tweede. Van de standaardklasse de eerste mannetje. Ja, en nu moet Roy Maasje oppassen, want de ronde trucje willen bij de binnenkant voorbij komen. Ik zag daar even een gaatje, maar Roy Maasje blijft het gas erop. Ja, perfect. Hij kent het wel, jongen. Als hij s'avonds van tevoren maar niet te veel bier drinkt, dan kan hij geweldig goed crossen. Hier hebben we de 820 aan de leiding, Nieuwe Kampen, een rode maatje. En dan komen ze aan, de 521. Nietse Burgers, die moeten allemaal heel veel geld laten. Hier is de 5, 6 mensen. En rode maatje in de problemen. Rode maatje in de problemen. Nu valt iets terug, iets, heel veel. Lag ze goed op die tweede positie. Hij moet gas wel ophouden. 820 aan de leiding, Nieuwe Kampen. En waar blijft onze grote vriend remmen? Roy. De tweede positie, 560. Perse Paulusma. De zorgen nummer 1 van Henny Wippers. 927, Hendrik van der Veen. Laatste ronde. 820 nog steeds aan de leiding, Nieuwe Kampen. Op die tweede positie. Hendrik van der Veen als derde, Roy Maatjes. Hij houdt zijn woord. 596. Ronnie Koen. Ronnie Koen. En hij moet gas erop houden. Hij zegt ik ga eindigen bij de eerste 3. Hier is de eerste man. De 820, Nieuwe Kampen. En dan gaan we kijken wat Roy Maatje doet. Gas erop, ik kan niet tweede worden. Ja.